Hele goedemorgen lieve mensen. Ik ben inmiddels al in Zoetermeer en ik open de vlog eventjes heel erg snel. Ik ga vandaag namelijk een dagje met Sabine op pad. Hello. De meiden die zitten in de tram en die gaan lekker vandaag met Valora spelen. En als het goed is, is Sabine hier elk moment. Ze stond namelijk net al aan de overkant van het station. Ze gaan nu eventjes omlopen. En dan komt ze denk ik hier straks naar boven. We gaan het zien. Nou, de meiden hebben elkaar weer gevonden. Marley die is een beetje moe, dus die zit in de wagen. En Valora en Luna lopen lekker bij Sabine hand in hand. En we gaan eventjes wat lekkers halen bij de Jumbo. Zodat de meiden even kunnen lunchen. En daarna gaan we naar de kinderboerderij. We zijn aangekomen bij de kinderboerderij. En ze hebben hier dus een hok waarin ze met een bakje cavia's kunnen aaien. Echt superleuk, meiden. Ga je niet? Ja, ik ga voor jullie. Je wordt gelijk aan het werk gezet, Sabine. En jij ook een bakje? Allemaal een bakje. Goed zo. Ik wil blauwe bakje. Nee joh, wat maakt de kleur nou uit? Mag ik een blauwe bakje? Kijk. Hier, Floor, daar sterren. Sorry. Ik had als eerste die verloren wil. Deze is ook lief. Sabine gaat ze vangen. Mama is niet zo'n held. Mag ik ook aan jou? Ze zijn super snel. Oh my god. Zo, hou maar goed vast, hè? Kom maar. Ga maar zitten, Marley. Dan krijg je een cavia. Kijk, ook al in een blauw bakje. Ga maar zitten, lekker ding. Mama gaat even aan de rand kijken als je het niet erg vindt. Marley even helpen. Wat is dat? Zo, echt een groot varken, hè? Hier, hoor je hem knorren? Hoor je dat? Ja? Nog een varken. Nog een varken, ja, mooi hè? Ja, hij gaat niet. Ja. Ja, oké, kom maar. Ga maar lopen naar de varkens. Ga maar Valora achterna. En je kan Valora ook een handje geven, hè? Handje. Deze dan. Goed zo. Kijk, wat een groot varken. Kijk. Kan je hier door het hekje heen kijken naar het varken? Ja, dan heb je achter je nog niet gekeken. Nog groter? Ja, die is echt... Is die zwanger of zo? Of wat is daarmee? Dat nee, is zo groot. Dat is gewoon de moeder. Echt? Zijn varken is gewoon zo groot? Ja. Nou, dit echt. Dit zijn baby's. Maar dan heb ik alleen nog maar baby's gezien, blijkbaar. En dat zijn mama's. Want dit is echt... Ik heb nog nooit zo'n grote varken in het echt gezien, joh. Ja, zo worden ze. Ga maar weer kijken. Ja, ga maar kijken. Hier is een varken. Ik zal het eerst als ze oh. Een oh, dan gaat het weer kijken. Kijk eens. Zijn varken. Ja, eerst heb je je zus en dan je andere zusje. Vind je het varken mooi? Ja. Mooie kleur. Heeft hij een mooie kleur? Ja. Oh. Hij heet rood. Heet hij rood? Ja. Oh, mooie naam. Hoe heet het varken? Een metmodder. Oh. Hoe heet het varken? Hoe heet het varken? Nou, een van de twee had gelijk poep aan haar handen. Het lag hier blijkbaar. Oh, er zitten hier heel veel poep, zie ik nu. Vogelpoepies. Dus we moesten even een kraantje opzoeken. Gelukkig stond er hier een kraantje, want ik had even geen doekje bij de hand. En mijn meiden zijn echt ontzettend pietluttig. Kom maar kijken, meiden. Mag ik ook hier kijken? Ga maar kijken. Mag ik hier kijken? Ga maar kijken. Ratjes zijn. Mag ik hier? Dit is geen park. Dit is leuk, hè? Ratjes. Ja. Kom. Ah! Oh. Hey.
Gaat het geitje een kusje geven? Nee. Oh, nu komen ze allemaal. Ah, komen ze allemaal even kijken. Hallo geitjes. Dat is leuk. Ga maar aaien. Ga maar aaien, Flora. Kom maar. Hallo. Woe, kijk, geitje gaat de camera likken. Oeh, dat is interessant, hè? Dat is interessant. Zijn de geitjes lief? Ja? Kan jij niet sporten? Wat zijn jullie aan het doen, Flora? Aan het sporten. Aan het sporten. Laat eens zien hoe het moet. Oh ja, dit is echt goed sporten, hè? Hier word je sterk van. Zo. Jij krijgt spierballen. Haar majootje was de hele tijd aan het afzakken, dus ik dacht ik doe even de rompertje eroverheen. Zag hij in ieder geval niet zo af, maar nou ziet het er erg charmant uit nu de jurkje bijna tot op de navel zit. Ook dat doen? Ja, Hanna. Als je nou schat, liggen. Goed zo, Loen. Hangen? Ik kan niet. Ja, kan je wel. Alle kinderen zijn er weer en we zijn onderweg naar haar huis. En Flora duwt het wel, maar het was maar iets zwaarder dan ze had. Hallo! Hallo! Heb je het leuk gehad op school? Ja. Ja? Ik denk... Ga je ook duwen? Oh, oh. Gaat goed, jongens. Gaat goed. We hebben een springkussen gevonden. Dus de meiden en alle andere kinderen. Die zitten even lekker op het springkussen. Zo, wat kan je grote trucjes, zeg. En jij? Ben jij ook zulke mooie trucjes? En mijn meiden vinden het een beetje eng, dus die zitten heel rustig gewoon een beetje mee te bouncen met de rest. We gaan zo lekker met z'n allen bij de McDonald's eten, hè? Oké, ik was veel enthousiaster dan de rest. Ah, Watson is wel blij. Ja! Ja! Goed zo, dank je. Hij is zo groot geworden, joh, niet normaal. En tegelijkertijd ook nog zo klein. Kijk nou. Wat kan je? Goed zo. Hallo. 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 Ik kan niet. Goed zo, Loen. Mama. Mama. Oh, hij zit me aan te kijken. Wat zeg jij? Ja, wat zeg je allemaal? Moet je met je ogen zaken. En Watson die wil wel en niet. Ik weet nee. Wil je nou wel of wil je nou niet? Ja, als het springkussen leeg was waarschijnlijk wel. Want het is nu gewoon te druk voor zo'n kleintje. Dit is leeg! Ja, dat had je inderdaad gezegd. De meiden die zitten lekker op een stoel. Marley, je hebt het een beetje zwaar, hè? Je bent een beetje moe, hè, lekker ding? Nou, ik denk het wel. Luna daarentegen, die heeft het gewoon nog naar de zin, hè? Ja, hè? En jullie? Wat zijn jullie allemaal aan het doen, joh? Moet je naar de wc? Je moeder is boven naar de wc. Is het lekker? Ja, goed zo. En Marley is heel erg moe. Die is echt helemaal ingekakt. Hey, Loon, Marley is een beetje moe, hè? Nee? Ik denk het wel. Oké.